Welkom allemaal bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we allemaal fit blijven. En daarom gaan wij dat doen in samenwerking met Jansen Dansen en Sporten, met onszelf, Danshuis Venray, met Venray Beweegt en Perla Maas TV. Wij gaan filmpjes posten voor kinderen, jeugd en volwassenen. Schuif alles aan de kant en doe lekker met ons mee. Hey allemaal, mijn naam is Karin en jullie mogen lekker meekomen doen met een pittige workout. Dus kom allemaal staan, gaan we beginnen. Oké, we gaan beginnen met marcheren. Knieën omhoog. Oké, dan gaan we 8 keer onze rechtervoet uittikken. Kom maar staan. Buig je knieën en tik uit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gaan we wisselen. En links. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nou, met een knie omhoog. Uit, knie, uit, sluit. Uit, knie, uit, sluit. Uit, knie. Heel goed, ga door. Oké, en dan gaan we squatten naar beneden. Kom staan, diep. Diep, billen naar achteren. Sluit bij. Gaat je voet opzij. Rug naar voren en 4 keer liften. Oké, gaan we terug. Zorg dat die billen naar achteren gaan. Been naar zij. Rug naar voren. En op. Oké. Nou, kom staan, we gaan dribbelen. Op. Dribbel. Heel snel op je plek. Oké, 8 keer rechtervoet. 1, 2, 3, 4. Gaan we wisselen. Oké, met een knie. Uit, knie. Wissel. En wissel. En de laatste 2. Oké, billen naar achteren. Diep. Sluit. Diep. Op. 2, 3, 4. En diep. Sluit. Op. Oké, kom klaar staan. Gaan we 3 keer ons rechterbeen tillen. Op, achter, op, achter. Derde, achter, zij, voor. Wissel, op, achter, op, achter, op. Gaat je been naar zij. Zij. 2. De derde, op. Wisselen om, op. Oké, kom staan. Laag, op. Rug naar voren 4 keer. 4, 3, 2, 1 en diep. Nazij. 4, 3, 2, 1 en adem in. En blaas uit. Oké, gaan we door naar een armoefening. Doe maar met mij mee. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. En dan 4 keer je schouders naar achteren. Dus je pakt en rond. Kom staan.
Die gaat om en om. Wissel. Om. Rechts. Links. Oké, nou 2 armen samen. Op. Om en om. Op. Deze ga je straks heel goed voelen in je armen. Maar dan weet je dat er iets gebeurt. En om en om. Heel goed, blijf doorgaan. Kom op. En gaan we pakken. Op. Laag. Hoog. Laag. En rond. Hoog. Laag. Hoog. Laag. En rond. Gaan we nog een keer. Armen zij. En rechts. Wisselen. Op. Gaan we naar 2 armen. Hoog, zij, hoog, zij. Op. Op. En als het goed is, begin je het nu al te voelen. Niet opgeven. Oké, let op. Je vingers gaan naar achteren. En je draait 2 rondjes. 1, 2, 3, 4 rond. 1, 2, 3, 4 rond. En de laatste. Oké, kom staan. En 1. 4 keer rond. 2, 3, 4 en pak. Probeer ook echt iets te pakken met je handen. Die grijpbeweging te maken. Oké, armen naar zij. 4 keer. 1, 2, 3, 4 rond. 1, 2, 3, 4 rond. 1, 2, hou vol. Oké, dat was hem. En schud even los. Goed. Oké, dan gaan we nu naar de grond. Dus kom maar allemaal liggen. Gaan we naar de buikspieren toe. Oké, we gaan zo meteen beginnen met onze rechterknie. Die mag je naar je toe trekken. Knie. En dan een lang been. Knie. Zorg ervoor dat je niet aan je nek gaat trekken. Maar dat je ellebogen naar zij blijven. Oké, gaan we wisselen van been. Knie. Op. Knie. Op. Knie. Op. Oké. Nou, zet je voeten neer 2 keer omhoog. Tik je enkel aan. Andere kant. Tik. En die arm gaat door. Gaan we naar de schuine buikspieren. Doen we nog een keer. Op. Op. Naar rechts. Naar links. En schuin. Oké, dan gaan we snel 4 keer op. 2, 3, 4. En zij. 2, 3, 4. Wissel om. 1, 2, 3. Gaan we schuin. En schuin. 2, 3. Oké, kom omhoog. Op. En laag. En rol op. En omlaag. Nog een keer. Rol op. Heel goed. En laag. En rol op. En laag. Gaan we vanaf het begin. Hou je ellebogen mooi geopend. Wisselen. Oké, daar gaat hij. 2 keer op. 2 keer tik je rechter enkel aan.
Wissel om. En die arm gaat door. Op. Enkel. Wissel om. Schuin. Oké, nou gaan we 4 keer snel. 1, 2, 3. Naar rechts. En 1, 2, 3. 4 naar links. 1, 2, 3. 4 en schuin. 1, 2, 3, 4. Gaan we even lang maken. Oké, even goed doorademen. Goed doorblazen. Oké, gaan we nog even door. Zet je voeten op de mat en rol omhoog. Op. En laag. En op. En laag. En op. En laag. En op. Oké, en dan gaan we fietsen. Doe maar mee. Laatste stukje. Oké, en maak lang. Oké, dit was het dan. Hopelijk hebben jullie lekker gedanst en tot een volgende keer.